die ik nu eens kon vertellen. Dat kun je doet het dom of goed te mooi. Het is een eerlijk hoe vertelt historie. Gebeurt met een man en met zijn vrouw. En de man die trouwde was al 30 jaar. En ze was jong en had een schoen gezien. Ze zag man en kunstenaars te sterven. Ik ga dan met, want ik hou zoveel van die. Maar hij was niet op zijn kop te vallen. En dat ik planten kuul niet langs de weg. Ik kon de woord wel van haar te weten. Overal heeft ze niet bij mij gebeten. Hij wist zijn vrouw heel wel van een handje. Dat altijd 's middags bij haar binnenkwam. Ze gaf het beste eten in de keuken. Het handje kroeg van haar het beste grond. En op een dag zo tegen 12 uur. Dat de stel sloepen tegen de scheuren grond. Hij snap de gouden hand op goed zien veren. Het gebeurde toen ze in de keuken stond. Hij kwam terug en zag haar met tranen. Vannacht ik rumte de doet, hij sprak begon. En zag ik kon ik me zeker horen. Ik kom dan eens een vers geplukte hand. Hij zal zo tegen 12 uur komen. Zo hoor als ik stond, dat zag hij mij. Zie zag ik zweer, ik zal dan net niet sterven. Want wist de wits, ik hou zo wel van die. En hij had ze zich heukelen doet gesproken. Daar kwam de hand en pikte aan de deur. De torenklok die sloeg je 12 uur. De hand kwam zonder veren uit de scheur. Ze stond gewoon op de deur, ging piepen open. De hand ik kwam naar binnen weer geplukt. En in de kast de maan had zich verborgen. Ze dacht het doet ik kunt hem horen, mij geluk. Ze winkte en ze wees met haar vinger. En zag toen hand in hand zo zonder pels. En deze zeug zit in de kast verborgen. De kinderen waar ik hebben huis te wels. De maan is uit de kleierkast gekomen. En zag toen aan zijn blik verschrokken vrouw. De hebt niet altijd voor de gek gehouden. Nu weet ik wat ik van die weten wou. De naakse woorden en verklede leugen. Verdrijt is uit mijn noets nevenin. En alles wat ik had te vertellen. Dat geldt voor u en geldt voor iedereen. Dat geldt voor u en geldt voor iedereen.